En die hebben snel samen met de steun van Prins Koen de diensten aan veel zal bespreken. Rummel Verhoef tegen de buitenpas. Goedemiddag samen. Ule, Prins Bas de eerste, Jeugdprins Koen de eerste en uiteraard de jubilaris Daan. Alvorens er overgaan tot het aanbieden van een cadeau. We staan hier als vriend van Koen. Maar we willen u als Ule zeer complimenteren. We zien dat er een mooie boodschap van de vereniging onder de karttrekkers Ben Doper en de voorzitter Henry. Een zware impuls aan het rietelijk verenigingsleven wat hier in Oosterlijn is. Onze complimenten voor Frank Door. Zoals gezegd, we staan hier als vriend van Koen. Koen, we hebben een zware kinderzitting hier. Toen ging de koker omhoog en er kwam door een super enthousiaste jongenboete. Dat was van ons fantastisch om te zien. Vanaf dat moment hebben we weer een springers die ingepakt. Vergaderd. Wat gaan we nu doen voor Koen? We gaan gewoon niet zomaar een cadeau hier geven. We moeten het verdoen. En dat voor twee dingen voor. Eén is het hulpmiddel.